Goedenavond, fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland op deze tweede kerstdag. Hier is een overzicht van het Zeeuwse nieuws. De gevel van een huis in Koewacht is zwaar beschadigd geraakt nadat een 20-jarige automobilist uit Terneuzen er vannacht tegenaan knalde. Er raakte niemand gewond. Omstanders hebben de verdachte tegengehouden tot de politie arriveerde. De man bleek te veel te hebben gedronken. Hij is gearresteerd en zijn rijbewijs is ingevorderd. Een deel van de Zeeuwen moest de kerstplannen veranderen in testplannen vanwege een mogelijke coronabesmetting. Een paar honderd mensen lieten zich vandaag testen bij de teststraat in Goes. Wordt gewoon thuis, deuren dicht, op de bank. Maar blij dat het kan? Dat zeker, ja. Want ja, ik bedoel, de kerstdagen zijn fijn en je wil wat anders, maar het virus gaat door. Ik heb gisteren een familielid naar huis moeten sturen, want ik werd gisteren verkouden in één keer, 's middags. Voor hem vind ik het wel heel erg belangrijk dat die uitslag zo snel mogelijk komt, ja. Ook voor de medewerkers van de GGD zien de feestdagen er dit jaar net even wat anders uit. Toen natuurlijk het virus eind vorig jaar in China boven kwam, hadden we niet verwacht dat het zo'n vaart ook in Nederland zou gaan lopen. En vooral niet dat we op tweede kerstdag zouden moeten werken. Hoewel de meeste mensen het fijn vinden dat ze snel terecht kunnen voor een test, moeten ze wel 24 tot 48 uur wachten op de uitslag. En dat heeft gevolgen voor het diner. Een kerst in quarantaine, ja, helaas wel. Nou, het is nu aan ons om te gaan koken, dus we hopen dat er iets moois en iets lekkers uitkomt. Het idee is wel om nog iets lekkers klaar te maken, maar we gaan even zien hoe dat loopt. Geen ongewoon beeld op tweede kerstdag. 90% van de Nederlandse supermarkten was vandaag open. Ook de supermarkt in 's-Gravenpolder. Voor het eerst. Ja, in Kruiningen zijn de winkels dicht, dus... Oh, nou ja, fijn, ik kwam er eigenlijk maar net achter. Ja, het is wel makkelijk dat ik nog boodschappen kan doen. Even een bijtje scoren, ik word eigenlijk net wakker, dus... De winkel ging zelfs een uur eerder open dan gepland. Omdat er vandaag geen kerkdiensten in het dorp waren en het personeel geen bezwaar had, konden klanten in de co-op terecht. En dat doen wij eigenlijk gewoon puur vanwege de corona-ontwikkelingen. Waardoor wij nu open zijn, is puur de verspreiding van de klantenstroom te maken, zeg maar. De meningen verschillen over open zijn op tweede kerstdag. Als het met de kerst ook al open moet, dan ja, waarom kan het ook wel eens een keertje dicht, neem ik aan. Maar goed. Het is geen eerste kerstdag natuurlijk. Het is natuurlijk niet echt een christelijke feestdag. Dus ja, het is een beetje tussendag, hè? Maar u maakt er wel gebruik van vandaag. Ja, we hadden toch nog even wat nodig. Dus dan, ja, als het dan toch zo is, dan gaan we toch even wat halen. Morgen, zondag, is de winkel wel gewoon dicht. Omhoog, naar beneden, prima. En weer terug naar beneden. Wat te doen tegen de grote eenzaamheid in coronatijd? De ouderen online krijgen, bedacht de gemeente Hulst en verstrekte iPads en instructies. Op deze manier kan bijvoorbeeld de bingo of het gezamenlijke bewegenuurtje toch doorgaan. En je tenen aanraken en dan mag je weer terug helemaal recht komen. We merken gewoon dat mensen sociale contacten heel erg missen. Dit zijn eigenlijk maar pleisters, maar we kunnen op deze manier toch met elkaar in contact komen. Nu kunnen we alleen maar via die tegeltjes praten. Dat is natuurlijk niet zo spontaan. Hè? Maar het is beter dan helemaal niet. Hè? Dus dat vind ik er fijn aan. Ja? Want ik heb het echt gemist. Op het moment gaat het best wel goed. Het is een beetje gek natuurlijk. Heel veel mensen die zijn zo digibase eigenlijk. Die hebben geen idee wat ze aan het doen zijn. En je merkt elke week gaat dat een stukje beter. Dus dat is echt super mooi. Dus maar even op deze manier dan, hè? Ja, zo is het. Ik zou het ook niet anders weten. Nog 5 keer. Goed zo. Marion uit Middelburg. Ze is dol op fotograferen en dol op de natuur. Daarom gaat ze regelmatig op safari door haar eigen stad. Ze fotografeert dieren en plantjes en zet deze op social media. Ik let vooral op plantjes die op de straat groeien. Ja, op dieren die ik zie. Er leeft genoeg onder je voeten en onder de blaadjes. En vogels zijn op zich vrij zichtbaar. Maar als je een blaadje omdraait, dan willen daar nog wel eens wat insecten zitten. En ja, ik vind dat heel erg interessant om zo naar de stad te kijken. Belangrijk onderdeel van de safari is het botanisch stoepkrijten. Ja, wat ga je dan doen? Dan kijk ik op straat of ik plantjes tussen de tegeltjes zie.
En dan pak ik mijn determinatie-app en dan maak ik er een foto van. En dan schrijf ik erbij wat voor plantje het is. Nou heb je daar een plastic tasje bij je. Ja. Wat zit daarin? Dat is een verrassing, hè? Ja, dat klopt. Hier zitten de safari-plantjes in. En die zet ik dan elke week 2 plantjes in de stad. En die mogen mensen meenemen. Waarom doe je dat? Omdat het leuk is en omdat het kan. Cadeautjes geven is altijd leuk en cadeautjes krijgen is ook leuk, toch? Met de nodige liefde en aandacht hebt u er vast veel plezier van. Dat hoor je wel vaker, hè? De liefde en aandacht voor planten. Praten er tegen zelfs. Ja. Helpt dat nou echt? Als mensen daar behoefte aan hebben, moeten ze dat vooral doen. Maar of je er harder van gaat groeien? Dat weet ik niet. Ik heb het nooit geprobeerd. In de ochtend hadden we nog wel even een paar momenten waarop de zon tevoorschijn kwam. Dit was vanochtend bij Katzand in het Zwin. En in Veere ging 's middags, terwijl het steeds donkerder en bewolkter werd, de kerstverlichting aan. En zodoende was er toch nog wel even sprake van een kerstweer, ondanks dat een witte kerst er niet in zat dit jaar met temperaturen van 6 à 7 graden. Vanavond en vannacht zal de wind steeds verder gaan toenemen naar hard tot stormachtig en later komende nacht en morgenochtend komt er tijdelijk een zuidwestenstorm. Dat is windkracht 9 uit het zuidwesten morgen. De minimumtemperaturen komen te liggen rond 6 à 7 graden en dat zijn ook de maximumtemperaturen die we morgen gaan krijgen. In de loop van morgenmiddag zal het geleidelijk weer wat rustiger gaan worden. Vanaf een uur of 3 zal de storm gaan liggen. Er is morgen sprake van regenachtig weer. Later in de middag en morgenavond krijgen we af en toe even nog een enkele opklaring en wordt het ook geleidelijk droog. De dagen daarna blijven wisselvallig met temperaturen rond de 5 graden. In de nachten wordt het ook iets kouder en ligt de temperatuur iets boven het vriespunt. Het blijft wisselvallig met regen of buien. En dat was Zeeland Nu van vandaag. Vanavond kunt u, omdat het Zeeuwse Documentaire-week is, kijken naar de docu Achter de Stilte, over hoe Zeeuwen zich redden in coronatijd. En verder ook nog een muziekspecial met Isabel Provoost en de eindejaarshow, met optredens van Zeeuwse artiesten en een nieuwsquiz. Lekker blijven kijken dus. Fijne avond.